Leuk dat jullie kijken bij deze nieuwe video. En weet je wat gek is? Olen is normaal gesproken 1,5 uur voor ons rijden. Als ik in mijn vingers knip, zijn we in Olen namelijk. Dat is best wel raar, toch? Zeker. Dus, wij doen alles. Ja, klopt. We gaan even gekke inkopen doen. Maar we gaan eerst even de reis maken. En die is maar 2 seconden, let maar op. Ja mensen, we zijn er! We waren er al natuurlijk, voor de mensen die echt denken. We gaan even naar binnen, even kijken wat ze al hebben. Ik hoop dat ze al weer wat nieuwe producten hebben. Maar we gaan dit keer voor de cakes. Want vorig jaar hebben we hier heel veel knal gehaald. En nu gaan we voor de cakes. Ook omdat we even de collectie dit jaar even wat dikker willen hebben in cakes. En niet die kleine cakes, niet heel veel van hetzelfde, maar even wat meer exclusieve producten. Ik weet dat ze nu ook al een nieuwe lijn hebben. Dat is de luipaardlijn. Ja, het heet iets anders, maar het komt erop neer. Klopt, klopt. Dus we gaan zeker even naar binnen. Blijf kijken en we gaan gekke inkopen doen. Ik hoop rond de 500 uit te komen. Als minder is, zou het natuurlijk altijd het beste zijn, maar ik denk dat we ongeveer op 500 euro uitkomen. Dus, we zien jullie zo. We zien jullie zo binnen. Het vertrouwde stukje waar je binnenkomt bij de Zena Olen. En als je kijkt, hangen hier nog al die vlinders aan die inmiddels allemaal al verkleurd zijn. Maar het heeft wel echt een sfeertje weg als je hier zo binnenkomt. Maar ik denk dat de meeste mensen wel al het beeld kennen. Ook van buiten, de Zena auto. Original fireworks. Ik weet nog de tijd dat ze die vesten verkochten. Met dit logo erop. Ik voelde me helemaal de bom wanneer ik die aan had. Dit keer is het wel zo dat we natuurlijk nog naar Polen gaan. En dat kunnen jullie nog zien binnenkort. Maar daar halen we wat knal. Hier halen we voornamelijk de grote cakes en de blokken. Want ik weet dat ze ook nog vonken op voorraad hebben. Waaronder de Scala en zo. Daar gaan we voor. En de Zena event box wil ik halen. En wat andere cakes. Dus we gaan zo meteen naar binnen. Pyro 015 is al binnen, omdat hij niet kon wachten. Dus ik ben benieuwd wat hij al op het lijstje heeft geschreven. Dus, Blitz gaan we ook nemen. Schrijf het kereltje even op het lijstje. Want, 38 eurotjes. 38 eurotjes, zoals jullie kunnen zien. Daar heb je hem. En ik moet je zeggen mensen, dat je ook op dit moment nieuwe dingen hebt van Funken. Het staat niet echt per se op Funken, maar het is wel Funken. Funken. Die gaan we zeker ook nemen. En als we hierheen lopen, dan zie je daar in het hoekje de Scala nog staan. De Formata. En de 2-1 skate. Oeh. Die nemen we er ook bij dan. Weet je wat trouwens ook deze kerel? Daar is het, hier gold. 10 schoten case, die zijn echt goud. Gouden staart en goud effecten. Ja? Ja, die heb ik al 3 jaar gebruikt. Goede case. Nou ja, je wil die 1,2 inch? 1,2 inch, wil je die nemen? Mag je hem hebben? Ja, ik kan wel nemen. Oh, ik had die Rubro gemist daarboven. Oh, genoeg. Dat wil jij nou. Hier liggen alle knallers. Daar zo, en als je hier goed kijkt, zie je de Dumbum. Ik weet niet of jullie die goed kunnen zien. Dat zijn die micro-knallers van Dumbum. Van Klaasek. En voor de rest hebben ze nog niet zo heel veel nieuwe dingen. Als je zo kijkt. Die waren goed. 0,8 inch flash. Ik zeg het nu goed. In ieder geval 16 euro per doosje zitten er 20 in. En die zijn ook echt goed. Dus we gaan zeker even wat gekke dingen kopen. Oh, nou, dat is niemand. Die zal voor ons zijn dan. Dan is die voor ons.
We hebben hier de supernoot mensen, ze zijn er al. Yes. Dit is een dummy, maar binnenkort komen die supernoots terug, hè? En van deze maand begin volgende maand. Oké, okay, dus als jullie deze video kijken, maar hou zeker het social media accounts van Zena in de gaten. Want daar zullen jullie zeker wel iets op zetten dat ze er zijn, hè? Zeker weten. Dus houd in de gaten. Deze blokken mensen, vorig jaar was het echt ziek. En een hype, want heel veel mensen die piesten buiten de boot. En kon hem niet halen, dus ik zou zeggen, houd in de gaten als jij eentje van deze wil hebben. Want die ging dus vorig jaar zo snel, niet normaal. Maar wij kunnen hem helaas nog niet nemen, want ze zijn er nog niet. Moeten we binnenkort nog maar even terug. We staan bij de balie. We hebben een goede bestelling gedaan. Voor €500. Zeg maar 5,50 ongeveer. En we moeten wachten tot het grootste deel er is. Het eerste deel is er al, zoals jullie kunnen zien. Laten we eens even wat zien. Nou, we hebben hier vier van die soort piano. Ja. Dat klopt. En ik zie de volgende aankomen, mensen. Let's go. Hoi. Nou, kijk. Het komt een beetje. Even zetten. Even controleren. Ja, is ook mooi deze, hè? Monster Blitz. 48 schot van Herlat. Duitse cake in België. Mooi ding. Oh, een beetje lekker. Zo, deze is ook mooi. Als jullie goed kunnen kijken. Funken. En je kijkt super mooie subliekblokjes. Lijkt mij even mooi. Zeker de moeite waard, ja. We hebben er 6 stuks van. Het gaat zeker in een project of zo. Ja. Maar daar zijn we nog even stil voor. Alles van die zaak overzicht hebben wat we hebben. Daar komen nog een paar pijlen aan. Een paar pijltjes. Die kunnen we werpen als nitraten. Ja, maar je kijkt naar een dikke hulst is ook. Ja, die dingen zijn goed hoor, die pijlen. Ja, ja. De HBR. Deze is ook vet, hè? Mooie van Funke. Duplex cracker. Duplex cracker. Die zijn er nog. Deze zijn er trouwens wel al. De Funke cakes. Oh ja. Nitraat cakes. Had jij die genomen? 0,8 saluut. Oh ja, 0,8 inch saluut. En we hadden er alle twee, weet je. Ja. Allemaal en gewoon legaal in Nederland. Ze zijn aardig aan de saluutjes. Daar weer saluut. Jongens. Oh, dat is een ander design. Maar die is wel mooi. Ander kleurtje. Ja. Zeker leuk. 902. Moeten we eventjes alles in dozen krijgen. We krijgen nog een doos, zodat we alles erin kunnen doen. Maar ik vind eerlijk dat we best wel mooie cakes hebben. En als mensen het willen weten, vorig jaar hadden we een gekke collectie op Oud en Nieuw. Met allemaal kleinere cakes, ook wat grotere blokken. Maar dit keer willen we echt gaan voor de wat grotere jongens. Dus daarom zijn we ook wat meer gegaan voor... Lijkt wel Oud en Nieuw. Ja, echt. Ik ben auto-nieuw. Auto-nieuw is het ook geloof. Ah, nou, deze ben ik hyped. Yes, dit zijn de pijlen in een tasje. Wanneer wij boodschappen doen. We moeten het even inpakken, even nog beter kijken of we alles goed hebben ingepakt. Daarnaast hebben we al wat in de auto staan. Die Zena cakebox en op de achterbank wat pijlen. Maar binnenkort zien jullie, als het goed is, een collectievideo of die staat al online hiervan. Ik zou zeggen, check die zeker even, want dat is zeker de moeite waard. Dit was ongeveer voor €550. We gaan zometeen gelijk terug naar Nederland, mensen, want ik ben best wel moe nu.
En het is 1,5 uur rijden naar Nederland. In ieder geval naar waar wij wonen. Dus we gaan zo meteen terugrijden. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. We gaan binnenkort nog terug naar België, namelijk voor de Supernotes. Dus binnenkort gaan we terug. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Laat dan zeker even een like achter. Vergeet niet ook niet even te reageren. Of jullie ook al een keer zijn geweest bij Zenaole, Baarle of Maaseik. Dat is natuurlijk altijd vet. En we wachten op de Supernotes met z'n allen. En waarschijnlijk komt die ergens in november online. Dus ik zie jullie weer bij de volgende video.